me. Help me. Nigga. Damn. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Video laat is het nou. En ik zie toen ik ging het ook gedrop. Ik ga maar morgen even doen, maar het is nou 10 o'clock. 10 o'clock je aan. Nee, gaan we slapen, na die gaan we slapen. Tien o'clock je aan. Maar zo'n praat, die man is gagovies. Maar gewoon te subscribe. Wie is ik zie gotik. Jelle is te vol als ik optrek en speedblik. Jelle is te vol in die jacht, dus dan weet niks. Jelle is te vol, nou jelle is te vol. Wie is ik zie gotik. Jelle is te vol als ik optrek en speedblik. Jelle is te vol in die jacht, dus dan weet niks. Jelle is te vol, nou jelle is te vol. Ik heb nog die song gewoon niet. Maar ik zie al het 100k, 100 of 200k views, ja. 100 of 200, 100 of 200k views op die song, op je audio. Maar het is net een teaser. Laat erop muziek bij je music video's. Zo dan gaan die songs een minuut of iets, een minuut en iets. Yo, ik moet nog gaan slapen, het is laat. Ik kan nog komen razen. Ik moet nog zeggen, ik moet eten. Toch ik goed niet, toen wees ik alle je kala fietsen samen de moody. Als ik scar of maar dus wit en het is seizoen. Alle tegen wit was de moody, die is mijn broody. In huis van die baai, in ik van die strand. Zo jullie kan maar draaien, zit die wereld aan ons kant. Dom dood, worst zijn, jullie weten hoe het gaan. Bieten op postplay of voor jullie gaat besprand. Zo vraag. Hij is van die baai, ik van die strand. Zo die hele wereld aan ons kant, joh, hij is al baai. Wat paradigma? Liberty of webstraat of noem het zomaar Liberty web in een witman. Hoe ik een vita de love weer in wit slaan. Je naam is met mix, ik had ook op big slaan. Ja, als fietsen me niet kop, Bali beaches frieten top. Blange hier to zit gedropt. Goede. Ik krijg het er wit, dus nou ik krijg het er wit. Who the fuck has he stepped in the road? Who the fuck has he stepped in the road? Who the fuck has he stepped in the man wat er staan voor zijn land, wat er staan voor zijn rood? Who the fuck has he stepped in the road? Who the fuck has he stepped in the road? Who the fuck has he stepped in the man wat er staan voor zijn land en er staan voor zijn rood? En dan zit er een minuut wies. Yo, dus een code reaction. Want ik is vaak. Ik kan nog razie. Want die mensen gaan skill. Dus ik moet zeggen, ik moet ID. En ook kijk voor apartments of. Maar nee, ik moet ID. En meer blikruimte. Een flitruimte gaan blijven. Ik moet een flitruimte. Maar ja, zie je wel dat in de comments om te liken en subscribe. Ik post natuurlijk nog video's en ik weet niet, kijk maar subscribe zo. Kijk maar subscribe. Zie je weer. Help me!